op de fiets toch? Nee. Nou ben ik weer blij mee. Ja, dat is
Na de maaltijd op de kerk sprak opnieuw de dankzegging uit. Hij gaf op zijn leerlingen met deze woorden: neem deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Kondigen wij het mysterie van het geloof.